Hoi allemaal, deze keer ga ik jullie wat vertellen over de LPG-installatie in onze camper en hoe wij die gebruiken. Een LPG-installatie, je hoort het vaak, je ziet het vaak. En er is op internet heel veel informatie over te vinden en het is best wel verwarrend eigenlijk, ook voor mij. Maar ik probeer via deze video jullie uit te leggen hoe ik LPG gebruik in onze camper. Want om eerlijk te zijn, het is iets anders dan met gewone losse flessen. En je moet een beetje rekening houden met sommige dingetjes en dat ga ik je uitleggen in deze video. Wat is nou LPG? Nou ja, LPG is dus een mix van butaan en propaan. En dat gooien we dus in de camper via een tankstation. En dat kan gewoon bij de meeste tankstations in Europa. Je hebt wel een buitenaansluiting nodig, want anders heb je echt altijd een hele hoop gedoe. Daar moet je echt rekening mee houden. En dan een ander puntje heb je natuurlijk nog. In Nederland is het hartstikke verboden om te tanken zelf LPG in je camper als het niet voor de aandrijving is van je voertuig. Nou, dat is dus iedereen met een camper dus. Zo simpel is het eigenlijk. Ik heb persoonlijk nog nooit problemen ermee gehad. Ik ben nog nooit gestopt, ik ben nog nooit tegengehouden. Maar ik hoor van andere mensen wel dat er verhalen zijn dat het toch wel tegengehouden gaan worden. En dat kan gebeuren, want het mag officieel niet. Hoe ik het doe, ik ga altijd tanken bij een benzinepomp waar diesel getankt wordt. Nou, dan pak ik gewoon diesel. Maar wil ik gas hebben, dan doe ik dat toch meestal wel ergens anders. Dan ga ik of naar een andere pomp waar ze LPG hebben, of ik ga naar een onbemande pomp toe. Dat is eigenlijk wat ik heel vaak doe. En die zijn er genoeg in Nederland. Er zijn heel veel onbemande tankstations waar je gewoon LPG zelf kunt tanken. In het buitenland heb ik daar bijna nooit geen problemen mee gehad. In het buitenland, in België zelfs en in Duitsland trouwens ook, worden gewoon geholpen met tanken. Dus dat is helemaal niks aan de hand. Wat vind ik de voordelen van het tanken met LPG? Ja, eigenlijk heel simpel. Je hoeft niet na te denken hoeveel je nog hebt, want je kunt nagenoeg overal LPG inslaan. Is het niet onderweg langs de snelweg of dan is het wel ergens in een benzinepompje en je hebt heel veel apps daarvoor. mylpg.eu geloof ik is er eentje van. Dan kun je gewoon kijken waar je dus LPG kunt tanken in jouw buurt. En ik vind dat super makkelijk. Zijn er ook nadelen aan LPG tanken? Ja, zeker weten van wel. Ten eerste dus, je mag dus niet overal zomaar tanken. Ten tweede, je moet een buitenaansluiting hebben. En je moet een goede gasinstallatie hebben. Je hebt niet zomaar op een fles en klaar, Kees. In mijn geval heb ik 2 losse flessen erin staan die tot 80% gevuld kunnen worden met een overloop, met zo'n vulsysteem erin, metertjes erop en hoge drukleidingen. En ja, ik heb er ook van die filtertjes tussen zitten, want LPG schijnt iets vetter te zijn, waardoor je branders van je koelkast bijvoorbeeld verstopt kunnen geraken. En dat voorkom je dan door een vetafscheidingsfiltertje of iets ertussen te zetten. Zit er bij mij tussen, komt goed uit. Zeg al, bij mij zat de installatie er al in. Op de buitenaansluiting, nou, dus die heb ik wel meteen laten aanleggen, die buitenaansluiting, zodat ik daar in ieder geval geen probleem mee kan krijgen. Nadelen, ja, zoals ik al zei, je mag niet overal tanken. Ander nadeel is dat je dus niet overal, in alle landen, zomaar kunt tanken. Je moet een aansluiting hebben. En wat voor aansluiting zijn, zal ik je laten zien. Dat zijn deze nippels, die heb je nodig. Ik heb allerlei verschillende nippels, ik heb er 4. En deze nippels, die zorgen ervoor dus dat dit deel gaat dus in je buitenaansluiting. En dit deel gaat op je vulnozzel van de LPG-station. En daar hebben we allerlei verschillende voor. Ja, en dus deze zijn dus, ja, ik kan ze zo niet uit mijn hoofd zeggen hoor. Volgens mij is deze voor België, deze is voor Nederland in ieder geval. En dan heb je nog Spanje en ook nog Frankrijk weer een andere. Dus daar moet je even rekening mee houden. Setje kost een tientje of 5 geloof ik. En dan heb je ze alle 4. En dan heb je meteen alle van alle landen al erbij. Daarnaast moet je rekening houden met dat er een zomer- en een winter-LPG mengverhouding is. LPG is namelijk een mengsel van butaan en propaan. En de ene die kan wel tot 0 graden en dan bevriest hij al. En de andere kan wel tot min 40. Dus als je zomer-LPG getankt hebt en je wil daarmee de winter in, dan is de kans groot dat er de zomermeng in zit. Waardoor dus de LPG-leidingen, of LPG trouwens niet kan verdampen, waardoor hij dus niet brandt. Hè, je hebt geen gas. Wat ik zelf altijd doe, is ik zorg dat ik zo net nu, oktober is het dat ik het opneem, dan zit er meestal wel winterpropaan in. En dan ga ik dus, winter LPG moet ik zeggen. En dan ga ik dus, als ik in de winter weg wil, zorgen dat je in de winter ook
opnieuw gevuld is, dan heb ik in ieder geval de goede mengverhoudingen in zitten. En tegen de tijd dat het weer lekker weer wordt, dan zorg ik dat er een nieuwe mengverhouding in zit. Is het nou duur om een LPG-installatie in te bouwen? Ja, om eerlijk te zijn, ik weet dat niet precies. Omdat bij mij zat er dus al een LPG-installatie in, heb ik dus die investering niet hoeven doen. Ik heb alleen maar een buitenaansluiting hoeven laten aan te leggen. En die buitenaansluiting, dat was iets van €200 geloof ik. Dat was niet zo duur, want het is echt een gat maken, leidingen aanleggen en klaar is Kees. Je hebt allerlei verschillende soorten flessen. Hè. Ik heb dan 2 losse flessen van 11 kilo erin zitten. Eigenlijk is dat zo dezelfde maat als de normale verwisselbare flessen. Ze zitten ook op dezelfde plek, alleen ze zitten nu bij ons vast. Dat is ook een groot verschil. En hoe lang doe ik dan met die flessen? Ja, ook dat is weer afhankelijk van hoe je het gebruikt. In de zomer natuurlijk veel langer dan in de winter. Want ja, in de zomer hoef je het niet te verwarmen. Gemiddeld doen wij in de zomer een maandje of 4 zo'n beetje. Met 2 volle flessen van 11 kilo. En dat doen wij op koken natuurlijk. Dan doen we de koelkast op. En ja, dat is het eigenlijk zo'n beetje, want meer doe je niet in de zomer. Nou, in de winter komt dat dus bij verwarmen. En afhankelijk van het weer buiten verwarmen wij, als wij weg zijn, niet. Zet hem op 16 ongeveer. Dat het in ieder geval toch wel behagelijk is als je weer terugkomt. Als je terug bent en je zit in de camper, heb ik hem gewoon op 20 staan. Vind ik lekker. 20, soms 21 graden als het echt koud is. Vind ik lekker. Gaan we naar bed toe, dan zet ik hem op een graad of 14. Eigenlijk puur om te voorkomen dat het niet te koud wordt in mijn boilerruimte en dat dus zeg maar de vorsklep eruit vliegt. Dat wil ik niet hebben. Maar in de winter, met die temperaturen en op dat stookgedrag, moet ik rekening houden met een dag of 4 ongeveer per fles. Dus ik heb er 2 flessen in zitten. Dat is 8 dagen en dan moet ik echt weer aan de LPG. Ja, en dan wat ik heel erg makkelijk vind is dus van LPG-flessen. Als ik onderweg ben, we gaan nu van de winter naar Spanje toe bijvoorbeeld, dan hoef ik daar geen rekening mee te houden van, ik heb nu die fles bij me, die moet ik omruilen voor een andere fles en dan krijg je weer een andere fles terug. Ja, ik ga gewoon tanken met LPG. Ik rijd de grens over. Ik rijd naar Spanje toe en als je op is, dan tank ik gewoon weer nieuwe LPG ergens in een benzinepomp. En ik rijd weer terug. Ik heb helemaal die stress niet van, past dit wel, klopt het nog wel? En dat vind ik ideaal. Nou, dat was een hele korte video om even uit te leggen hoe ik met LPG omga in onze camper. Ik heb het even zelf geschakeld met mijn nieuwe toeltjes en zo, dus ik heb proberen live allemaal op te nemen. Dus ik keek af en toe misschien iets te veel naar beneden toe om te kijken waar die knopjes zaten, maar ik moet af en toe een keer goed klikken. Ik hoop dat jij iets aan die video hebt. Ik kreeg er heel veel vragen over van, hoe werkt nou een LPG-installatie? Dus ja, ik kan je helaas geen technische informatie geven hoe het nou allemaal precies in elkaar zit. En ik weet ook niet heel veel van de wetten en regels per land af. Maar ik kan je alleen maar uitleggen hoe wij met LPG omgaan en wat onze ervaringen ermee zijn. En ik kan alleen maar zeggen, ik rijd nu 4 jaar met LPG en voor mij is het alleen maar helemaal top. Ik heb er echt helemaal geen probleem mee. Alles gaat goed. Nou, ik hoop dat je het video leuk vond. Ben je nog niet geabonneerd? Abonneer dan. Dat kan hieronder ergens. Dat is allemaal goed te regelen met al die knopjes. En ik hoop je de volgende keer weer te zien. Groetjes dan. Doei!